In 2017 hebben de dino's in Serhuisterveen voor een opbrengst van meer dan €230.000 zwargen. Het was zo'n groot succes dat handelaar Peter Wassenaar werd tientallen dinosaurussen en filmrequisieten van China naar Serhuisterveen overvleenen liet. We hadden gewoon gekocht bij de fabriek die ze ding bouwt. Dus het Fries is op dit ogenblik is het gewoon handel. We hadden vaker in 2017. Toen was eigenlijk een toevalstreffer. Toen hebben we van een failliet pretpark een Protodino's gekocht. En nu hebben we proberen een beetje trots te borduren op het oude succes. Er zijn wat filmrequisieten binnenbij. Er zijn wat superheldpakken binnenbij. Er zijn ook wat stalen beelden bij van Hulkbusters en dat soort dingen al hier. Het wie op het eerste moment allegaar een toevalligheidje, maar het verkeerpje van kraanonderdelen en dinosaurussen komt op sommige paden wel degelijk oerien. Die aanbouwdelen die we verkeerpje voor de graafmachines die men broekt in de sloop, als die bekkens juist, dat ligt een beetje op de bek van een dino. Grote tosken erin, waar dat beton bij vergruzen of beton bij knippen. En ja, het ligt wie haalt beurs al vaker die jaren kregen van het ligt een beetje op een T-Rex. Dus ja, er was een beetje een overgang van uw eigen machines naar de dinosaurussen. De dino's staan voor een startprijs van €1.000 te keer. Wassenaar hoopt het op een opbrengst van zo'n €1 Waanzitioen sluiten alle veilingen. De laatste uren wordt er altijd volle been door leefhebbers. De meeste hebben we op EG, dat zijn de pretparken, de mensen die events organiseren. De vorige editie van de veiling hebben we ook een mensen gehad die het spul weer verhuren. Dus ja, het is wel een beetje universeel wat er al gebeurt.